Hosea 4:6. Osée chapitre 4 verset 6. Hosea hoofdstuk 4 vers 6. Je lis et on interprète en même temps. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Mon peuple est détruit parce qu'il manque la connaissance. Mijn volk komt van ellende omdat hij niet meer kennis heeft. Très souvent, nous nous arrêtons là. En vaak houden we daar Le op peuple est met détruit parce qu'il bezig. manque la connaissance. Dus mensen die tekort komen aan Mais kennis. le verset continue. Maar het vers gaat door. Puisque tu as rejeté la connaissance, Want je hebt de kennis je verworpen. te rejetterai. Zal ik jou ook Et tu verwerpen. seras dépouillé Verwaarlozen. de mon sacerdoce. En je wordt van de wetten Je verwaarlozen. veux vous dire que le sacerdoce, c'est le service de Dieu. Dus dat zijn de werking van God. Donc comprenez que ce soir, je voudrais parler du service de Dieu. We zullen hebben vandaag over het werk van God. La Bible dit, puisque tu as rejeté la connaissance, Omdat je de kennis hebt on ne verworpen. rejette que ce qui est à notre portée. We kunnen alleen maar verwerpen wat van ons Ce qui is. est à ta portée, tu peux le rejeter. Alleen wat je hebt kun je Puisque tu as verwerpen. rejeté la connaissance, Omdat je geen kennis meer je hebt, te rejetterai. zal ik jou ook Beaucoup verwerpen. de gens ont été rejetés par Dieu Vele mensen zijn niet meer erkend sans door le God, savoir. zonder dat te weten. Que Dieu vous bénisse, veuillez vous asseoir. De God jullie zegent, jullie mogen zitten. Mais bien aimé, comme je disais, beaucoup de gens ont été rejetés par Dieu, Vele mensen zijn verworpen door de mais ils Heer, ne le savent pas. maar ze zijn daar niet bewust Ils van. prient, Zij ils bidden, parlent la ze langue, spreken mais tongen, Dieu les a déjà rejetés. maar ze zijn al verworpen. Pendant ces 2 jours, nous allons comprendre ces choses. Gedurende deze 2 dagen gaan we dit Je begrijpen. présenterai mes excuses puisque dans la fiche, c'était marqué le mystère du premier-né. In de flyer staat de bediening van de Ça, eerstgeborene. nous avons mis ça dans les tiroirs. We hebben het even teruggezet in de Il laag. viendra dans d'autres occasions que Dieu nous donnera. Dat zal terugkomen in de andere Mais je voudrais mogelijkheden. parler, bien aimé, de l'Église. Maar we willen het hebben over de Je gemeente. voudrais parler de l'Église. We willen hebben over de gemeente. L'Église, c'est un cadeau que Dieu a donné au monde. Het is een cadeau die de Heer als geschenk heeft gegeven L'Église, aan de c'est wereld. comme l'ambassade. Het is als een ambassade. Là où on va chercher à apprendre. Waar we dingen gaan Là où on leren. peut aller obtenir le visa. Waar we een visum Là gaan où on peut aanvragen. avoir les informations. Waar we alle informatie C'est kunnen ça verkrijgen. l'Église. Dat is de gemeente. Bien aimé, l'Église est sacrée. De gemeente is C'est pour heilig. cela que vous verrez Jésus-Christ. En daarom zie je Christus Il Jezus. dira ceci. En die zei als Je volgt. bâtirai mon Église. Ik zal mijn gemeente bouwen. Donc s'il parlait de son Église, Als hij sprak over zijn cela veut dire gemeente. quand il était venu dans ce Dus monde, toen hij de wereld il a in kwam, trouvé des églises. vond hij Il a kerken. trouvé des églises des Sadducéens. Hij vond Il a verschillende trouvé des van églises Sadduceeën, des pharisiens. van Fariseeën. Mais quand il entrait dans ces églises-là, Maar toen hij deze gemeente il binnentrad, enseignait. hij Mais onderwees. les choses qui se passaient dans ces églises Maar de dingen dat daar gebeurden, n'étaient pas dans sa vision. waren niet in zijn Il était toujours attristé. Hij was altijd C'est treurig. pour cela qu'il dira à ses disciples, En daarom zegt hij tegen zijn moi discipelen, je bâtirai mon église. ik zal mijn gemeente Cela bouwen. veut dire, Dat wil zeggen, les églises que vous voyez là, de gemeentes die ce ne jullie sont zien, pas mon église, ce zijn ne niet sont die pas van mes mij. églises. Zijn niet van C'est mij. leur église. Het zijn van hen. Comme on dit à Lingala, Zoals ze et ça va leren. bon na bango. Het zijn hun Et ça va dingetjes. plan na bango. Het zijn hun Mais dingen on en plan. s'emmène dans la yebi. Maar de goddelijkheid Et zoals ça, hij le cadre het de l'église Wanate. bevindt zich niet Et daarin. quand Jésus-Christ est venu pour bâtir son En église, toen Christus Jezus kwam il om a zijn fixé kerk te les bouwen, règles. hij heeft Il alle a mis regels les gesteld. normes. Hij heeft de normen Comment gesteld. son église doit Hoe fonctionner. het moet Comment functioneren. son église doit fonctionner. Hoe het de werking wordt L'église, gesteld. ce n'est pas n'importe quoi. Het is niet zomaar iets. een L'église gemeente. n'est pas une œuvre humaine. Het is geen werk van een L'église, mens. c'est une œuvre divine. Maar het is een goddelijke. C'est Dieu lui-même qui l'a créé. God zelf heeft Bien het aimé, comme gebouwd. le créateur de toutes choses. Hein. Zoals Même iemand celui anders qui maakt. a fabriqué ce micro, Hij is zelfs il a iemand die fixé les règles pour que le micro puisse bien fonctionner. Hij weet precies hoe hij dat Mais in elkaar très moet zetten souvent, zodat ce het que nous functioneert. appelons église, Maar de dingen zoals we de quand gemeente Dieu noemen, voit cela, wanneer God dit il ziet, est attristé. is hij treurig. Alléluia. Amen. Il faut que ça va m'attendre bien. Ik wil dat we aandachtig Je sais, luisteren. les églises aiment. Ik weet, kerken On va houden van. envoyer le feu. We gaan vuur Tozo sturen. Zamupanga. We gaan het Tozo bijl pakken. Papa. We gaan Tozo neerslaan. Tata.
We gaan verbruiken. De duivels van de molen van je leven gaan neer. Maar om daar aan te komen, heb je een basis nodig die grondig moet zijn. Begrijpt iemand op dit? Geliefde, om daar aan te komen. Want de Bijbel zegt, zelfs gezien jullie vragen verkeerd, jullie bevinden niet in de norm. Vandaag de gemeente fabriceren de spirituele dingen. Amen. Een moeder heeft een probleem, er komt geen huwelijk. En is misschien 52 jaar. Of iemand gaat er naartoe om te prediken. Zeggen, dat zijn een slechte werk van de duivel in het leven. Het kan waar zijn, want ik spreek zelf over de bevrijding. Ik heb ik predik het. Maar alles heeft zijn tijd. Je moet evenwichtig kunnen eten. Tot 31 december. Zelfs de Heer doet alles op zijn tijd. Er waren momenten dat Jezus de demonen verjoeg. Maar er waren ook dagen dat hij de demonen niet verjoeg. Maar hij deed alleen prediken. Zoals toen hij de hij had geen demonen. Er waren onderwijzingen. De discipelen zeiden, je hebt al zoveel gesproken. En hij zei, de mens zal niet maar leven van brood, maar ook van het woord van de Heer. Van 1 januari tot 31 december. Wij gaan veroordeeld worden bij de Heer. Amen. Quand je parle comme ça, ceux qui me connaissent savent que moi je suis l'homme de délivrance. Mensen die mij kennen weten dat ik van de bevrijdingsdienst ben. Nous devons comprendre les choses. Maar wij moeten dingen begrijpen. Nous devons comprendre des choses. Wij moeten iets begrijpen. Du 1er janvier au 31 décembre. Van 1 januari tot 31 december. Yo pasteur, ceux qui ont moi c'est pour yoga na ndenge na bino, ça comme na bino. Als jullie het overeenkomen daarover. Wij hebben net 40 dagen. En daarna komt ineens van 14 dagen. En dan weer een week en dan weer hoe gaat de koppel dan of functioneren? Wanneer gaan ze kinderen baren? Moi j'appelle ça même abus de pouvoir. Dat noem ik zelfs overdrijven. Je bent jouw autoriteit verkeerd aan het gebruiken. En dat allemaal in de naam van de bevrijding. We zoeken bevrijding. Non. Est-ce que vous savez que weet u, l'église forme des disciples spirituels? De kerk vond verkeerde dingen. Deze vrouw is 52 jaar, krijgt gehuwelijk. Ze begint zich zorgen te maken. En je wilt zielen winnen. Je zegt bij ons is er bevrijding. Je hebt niet slecht aangepakt. Wanneer de moeder komt, niet eens onderwijzing, helemaal niks. La maman trouve que Mukolaba kuti matera. Oh, nokinyosa kanga libala na yo. Komt het gebed van bevrijding en we gaan dit neerhalen en dan treedt ze erop in. Halleluja. Amen. En die treedt zich in. Mama. Alle de nachthuren gaan we neerhalen en ze bevindt zich in dat leven. Het is niet slecht. Wanneer de dienst ophoudt, misschien is het 2-3 jaar in de gemeente. Kent ze God. Zij weet alleen hoe ze. Ze is helemaal gespecialiseerd in het strijd. Maar ze kent niet de Heer die zij dient. En weet niet wie de God is die ons de overwinning geeft. Halleluja. Amen.
C'est pour ça que je dis que nous, les hommes de Dieu, nous devons rendre compte à Dieu. En daarom zeg ik, de dienaren van God, ze worden veroordeeld. Moeten de kerk gaan onderwijzen. Bâtir sur les rocs qui est Jésus. Op de rots bouwen die Jezus Christus zelf afin que les chrétiens que Dieu nous donne, zodat de christenen die God ons geeft, dat ze evenwichtig zijn. Dat ze Jezus goed kennen. Jésus dit, oh, hebben jullie mij gevolgd omdat jullie van brood hebben benuttigd? Vandaag zullen jullie van mij benuttigen. Vandaag is de onderwijzing. Want ik ben het brood. Gisteren hebben jullie van het lichaam gegeten, vandaag van het vlees. Velen als ze daar onderwijzing krijgen, ergens krijgen, zeggen ze daar werkt God niet. Maar jij doet alleen maar waar zeemerminners spreken. In de gemeente van de Heer spreekt de Heer zelf. Amen. Oui, il y a une prophétie, même ils ont dans l'église et diriger l'église. Ik laat een profetie dat de kerk nooit leiden. Prophétie qu'on dirige l'église. De profetie kan de gemeente niet leiden. En profetie kan mensen niet te huwelijk geven. Alléluia. Amen. Donc je voudrais bien aimer parler vraiment de l'église. Ik wil het hebben over de gemeente. Je voudrais parler de l'église. Ik wil het hebben over de gemeente. Chaque chose a son temps. Alles heeft zijn tijd. Le mystère des premiers-nés, c'est un très bon message. Bediening van de eerstgeborenen is een hele mooie bericht. Prêché, vraiment les gens étaient vraiment bénis. Overal waar ik het gepredikt heb, waren mensen gezegend daarin. Maar alles op zijn tijd. Là, bien-aimés, faisons quelque chose pour l'église et l'œuvre de Dieu. Laten we nou iets doen voor de gemeente en het werk van God. Nous allons acclamer le Seigneur. Als u daarmee akkoord bent, gaan we applaudisseren. Je voudrais parler de la vision. Ik wil het hebben over de visie. La vision. De visie. La vision c'est quoi? Wat is een visie? La vision c'est quoi? Wat is een visie? Aujourd'hui il y a trop de théories, de Vandaag zijn er veel theorieën en literatuur. La vision c'est quoi? Maar wat is nou een visie? J'ai deux définitions que je vais vous donner. Ik heb twee definities. La première définition. En de eerste daarvan. Et que la vision est une inspiration que Dieu donne à son serviteur pour son œuvre. Het is een inspiratie die God geeft voor de bediening. La vision est une inspiration. Het is een inspiratie que Dieu donne à son serviteur. Dat God geeft aan zijn dienaar. Pour son œuvre. Voor zijn werking. Ça c'est la première définition. Dat is de eerste definitie. Et la deuxième définition. En de tweede daarvan. La vision est une image claire et précise. Een visie is iets duidelijk. Que Dieu dépose dans les pensées de son serviteur. Dat God in de gedachten zet van zijn dienaar. Afin de pouvoir la réaliser. Dat je dat kunt realiseren. Je vais prendre la deuxième définition. Of verwezenlijken. La vision est une image claire. Het is een duidelijk beeld. Et précise. En precies. Que Dieu dépose dans les pensées de son serviteur. Dat God in de gedachten van zijn dienaar zet. Afin de pouvoir la réaliser. Opdat je dat kunt verwezenlijken. Vous devez savoir que l'homme est le centre d'intérêt de Dieu. Een mens is staat centraal voor de dingen van God. Dieu ne fait rien sans l'homme. God doet niks zonder een mens. L'homme est l'instrument de Dieu. Een mens is een instrument van God. Comme le diable copie Dieu, omdat de duivel God kopieert, utilise l'homme. Gebruikt hij ook de mens. Pour pouvoir accomplir ou réaliser ses desseins. Om zijn dingen, zijn werking ook te voltooien. Comme Dieu utilise l'homme, le diable également utilise l'homme. Zoals God de mens gebruikt, doet de duivel het ook. Alors, nous allons voir, bien-aimés, en we gaan zien quelques exemples bepaalde voorbeelden la vision. Van de visie. Je vais dans Exode chapitre 3 verset 8. Exodus 3, 8. Exode. Supportez-moi, aujourd'hui c'est vraiment l'école. Vandaag is echt een studie. Moi je suis un enseignant. Bien que je parle de la délivrance, mais je suis un bon enseignant. Un bon professeur. Hij is een onderwijzer. Exode chapitre 3 verset 8. Exodus hoofdstuk 3 vers 8. Exodus hoofdstuk 3 Maintenant va, je t'enverrai auprès de Pharaon. Ik ga u nu naar de farao sturen. Et tu feras sortir d'Égypte mon peuple. Om van hem te eisen dat u mijn volk uit Egypte les wegleidt. enfants d'Israël. Kinderen van Israël. Là, c'est Dieu qui parle à Moïse. Het is hier de Heer die spreekt tot Mozes. Vous connaissez la vision du buisson ardent.
Wij kennen het verhaal van... Moïse était dans son coin quand il a fui Pharaon. Mozes was dus weggegaan. Il était dans le désert, un jour il a vu les buissons ardents. En hij zag een brandend Et quand struik. il s'est approché, Dieu lui est apparu. Toen hij dichterbij kwam, Et Dieu kwam a de Heer commencé à lui tevoorschijn parler. en begon tot hem te spreken. Dieu lui dit, En God zei, maintenant va. Puisqu'il a commencé à dire d'abord que j'ai vu la souffrance de mon peuple. hij begon niet te spreken van ik heb het lijden gezien van mijn volk die in Egypte bevindt. Maintenant va. En nu zegt hij ga. Je t'enverrai auprès de Pharaon. Ik stuur je naar de farao. Et tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. Zodat je mijn volk uit Israël kunt halen. Donc vous comprenez bien aimé la vision que Dieu avait donnée à Moïse. Dit is de visie dat God had gegeven aan Mozes. Nous allons dans Josué. We gaan lezen in Joshua. Josué. Joshua. Il y a vraiment des versets, ça c'est l'école. Hein? Josué chapitre 1er. Eerste hoofdstuk. Verset 2. Je lis au nom de Jésus-Christ. Vers 2. Moïse, mon serviteur, est mort. Mijn dienaar Mozes is gestorven. Maintenant lève-toi. Sta nu op. Passe ces Jourdains. Ga hier voorbij Toi de et tous Jordaan. ces peuples. Met al deze volk. Pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Om naar het beloofde land binnen te gaan. À la mort de Moïse. Toen Mozes was Dieu gestorven. va choisir Josué. Koos God Et Dieu va Joshua. parler à Josué. En hij spreekt tot Il Joshua. dit que Moïse est mort. Mozes is gestorven. Maintenant lève-toi. Je moet nu gaan staan. Tu feras entrer ces peuples dans le pays que je leur ai promis. Zodat je het volk naar het beloofde land kunt Il y a brengen. deux choses qui se passent là. Er waren twee dingen die Pour gebeurden. Moïse, Voor Mozes. Dieu lui envoie. God Donc la stuurt. vision de Moïse, De visie van c'était de Mozes faire sortir Israël de l'Égypte. was Israël uit Egypte te Mais halen. pour Josué, Maar voor Joshua c'était de faire entrer dans Canaan. was het om Canaan Est-ce que binnen te gaan. vous captez bien aimé? Begrijpen Il we y a dit? une différence. Er is een verschil. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui disent que Moïse, il n'a pas accompli Want la vele mission. mensen Non, zeggen dat Mozes de la missie niet heeft mission de voltooid. Moïse, De missie van c'était de Mozes faire sortir. was het uitdrijven La mission van de Josué, Egypte. En de missie van c'était de Joshua faire het entrer. was het binnen laten treden. Donc je vais vous montrer, bien aimé, par Ik wil là, laten zien, que deux églises twee ne gemeentes peuvent pas avoir la même vision. kunnen niet dezelfde visie La hebben. vision est personnelle. De visie is La vision personeel. est personnelle. Het is persoonlijk, de Vous savez visie. l'enseignement que je vous donne ici. Hier de onderwijzing die ik hier Dieu geef. m'est témoin. God is mijn Je le getuige. donne en 3 jours. Ik geef ze in 3 Je dagen. fais des conférences et des conférences de serviteurs de Dieu. Ik doe conferenties met dienaren van God. Bien aimé, la salle remplie de fois avec 800, 500 000 serviteurs de Dieu. Met vele dienaren van God. Diacres, musiciens, protocoles, tout le monde. Alle mensen die de Heer dienen. La première fois quand je suis allé, je pense qu'il y a plus de 15 ans de cela, à Het is Kinshasa, 15 jaar geleden. quand j'ai organisé cette conférence, Toen ik deze conferentie had georganiseerd, wouden mensen niet komen. ils ont dit qu'est-ce qu'il va nous dire. Ze zeiden, wat gaat hij ons nieuws vertellen? We kennen onze Nous visie. connaissons la vision. We kennen de visie al. Mais Dieu les a touchés, ils sont quand même venus nombreux. Maar de Heer had hun geraakt, ze Le waren met premier leren jour, quand j'ai gekomen. terminé, Dieu m'est témoin sur ce que je vous dis. En J'ai les God is images. getuige. Ils sont venus se repentir. Ze kwamen zich bekeren. Tokanisaki, toyebi, me toyebakite. We dachten dat we het al wisten, maar dat was blijkbaar niet zo. Eén thema kan God op verschillende manieren openen. En de tweede dag waren ze met nog meer om me komen te volgen. Donc je vous dis que vous êtes bénis. Amen. Jullie zijn gezegend. Alléluia. Amen. Donc deux églises ne peuvent pas avoir la même vision. Twee verschillende gemeentes kunnen niet één dezelfde visie hebben. Beaucoup d'églises, Vele gemeenten, si vous leur posez la question, als je hun de vraag stelt, quelle est votre vision? wat is jullie Le visie? pasteur n'a pas d'explication. De pastor heeft geen Il dit gagner uitleg. les âmes, Matthieu 28. Non, Het is la 28. vision est particulière. Nee, een visie is particulier. Quand tu vois ici, Want als je hier ziet, Josué était le fils spirituel de Moïse. Joshua was de spirituele Mais la zoon van vision Mozes. de Josué était différente de la vision de Maar Moïse. hun visies waren verschillend van elkaar. Alléluia. Amen. Ils avaient deux visions différentes. Ze hadden twee verschillende Et puis visies. Dieu c'est un Dieu mixte.
multisystème. En God werkt op meerdere systemen, manieren. Au travers de son bâton. Mozes heeft alles gedaan rondom zijn stok. À l'époque de Josué, maar aangekomen de tijd van Joshua, Joshua 1:8. Dieu dit non, pas le bâton, toi. Niet meer de stok. Toi, que ce livre de la loi ne se loin de dat deze wetboek moet niet wegblijven van je mond. Pour Moïse, c'était le bâton. Mozes was de stok. Pour Josué, c'était la parole. Voor Joshua was het woord. On ne copie pas une vision d'autrui. Je kunt geen andere visie van andere mensen kopiëren. Want anders zal Joshua tegenstaan in tegenstand. Maar Mozes heeft ons iedere keer met de stok gelegd. Geef me toch de stok van Mozes. Nee, voor jou geldt het iets anders. Als je een leider bent. Als je een leider bent. Misschien word je het toch nog. Kopieer niet de visies van anderen. Want het is persoonlijk. Ik neem voorbeelden van grote landen. Bijvoorbeeld als de Verenigde Staten. Als Rusland. Japan, Frankrijk, de Groot-Brittannië, al deze landen zijn grote landen. Alléluia. Amen. Mais chaque pays a sa constitution. Maar ieder land heeft zijn eigen manier van gaan. Ze hebben hun eigen manier van doen en laten. Als ze de ene gaan ze gaan falen als ze elkaar ieder moet functioneren zoals de visie God geeft. Alléluia. Amen. Acclame un peu le Seigneur. Applaudissez voor de Heer. Als ik heb over de visie, j'ai l'habitude de lire quelques textes qui démontrent la vision et c'est divine. Wil ik altijd teksten lezen die dit nog beter uitleggen. Luc 11 verset 34. Lucas 11:24. Luc 11 verset 34. Lucas je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Ton œil est la lampe de ton corps. Jouw oog is het licht van je lichaam. Lorsque ton œil est en bon état, als hij in goede staat verkeert, tout ton corps est éclairé. Is geheel je lichaam verlicht. Mais lorsque ton œil est en mauvais état, maar als hij niet in een goede staat ton corps est dans les ténèbres. Zal je lichaam in de duisternis zijn. Je reprends encore. Hij zal herhalen. Ton œil est la lampe de ton corps. Het oog is de lamp van het lichaam. Lorsque ton œil est en bon état, als hij in goede staat is, tout ton corps est éclairé. Is geheel je lichaam in licht. Mais lorsque ton œil est en mauvais état, maar wanneer die niet in een goede staat ton corps est dans les ténèbres. Bevindt je lichaam in de duisternis. Wat wil dit zeggen? Nous allons essayer de l'expliquer. Wij gaan proberen het uit te leggen. Quand on parle de l'œil, als we hebben over het oog. Nous avons été à l'école. We hebben op school. C'est la vision. Je pense que vous êtes d'accord avec moi. Amen. L'œil c'est la vision. Het oog is de zicht. Alléluia. Amen. Quand la vision est en bon état, als je goede zicht hebt, tout le corps, geheel je lichaam, le corps c'est les gens bien-aimés qui nous accompagnent dans la vision. Dat zijn de dingen, mensen die ons begeleiden in de visie. Dieu lui-même dit, ne savez pas que vous êtes les corps. Zelfs de Heer zegt, weet jullie niet dat je het lichaam bent? Puisse bien fonctionner. Omdat het lichaam goed zal functioneren, hangt van de zicht. Si dans ton église, als je in jouw gemeente, puisque je ne vous prêche pas seulement vous, puisqu'il y a les directs Facebook, tout ça, il y a beaucoup de monde qui nous suivent. En wij zijn hier live aan het filmen. La vision n'est pas claire. Dus als er geen goede visie is, c'est comme un aveugle qui conduit des aveugles. Het is als een blinde man of een blinde persoon een blinde begeleidt. Je weet niet waar je naartoe wordt gebracht. Want je hebt geen visie. Ze gaan jullie in een put gooien. Demain, je vais bien expliquer ça. Je vais revenir demain. Ik denk dat ik morgen op terug zal komen. Donc l'œil, la vision est très capitale. Het zicht is heel belangrijk, staat centraal. La vision est très capitale. Het is heel belangrijk. Proverbe 29 verset 18. Ça, ce n'est pas la prédication, c'est un enseignement. Donc, supportez les versets. Alléluia. Amen. Ça bien. Proverbe 29 verset 18. Je lis au nom de Jésus. Quand il n'y a pas de révélation, le peuple est sans frein. Als er geen visie is, dan is de volk zonder houtgreep. Quand il n'y a pas la vision, als er geen visie is,
Quand il n'y a pas la vision dans une église, als er geen visie is in de gemeente, chacun fait comme il veut. Doet iedereen wat hij wil. Alléluia. L'homme il a très bien. Morgen zou ik er nog verder op verdiepen. J'ai un ami serviteur de Dieu. Ik heb een dienaar voor God die ont monté un coup d'état à leur pasteur. Die iets slechts tegenover een pastor had gedaan. Heb je gehoord wat er daar gebeurd is in de kerk? Ik zei, wat nou? Hij is weggegaan. Wij spelen. Als er geen goede visie is, kun je de pastor verjagen. Kun je de pastor zelfs laten zitten. Attendez, je vais vous dire une chose. Ik zal een ding zeggen. Supportez-moi, si ça vous choque, c'est pas moi, c'est Dieu. Als het jullie choqueert, ja, dan is het Alléluia. Amen. Député. Est-ce que kan een rechter zomaar iemand die in de bourgmestre, of een burgemeester dat hij zegt dat iemand de mensen die hem bijvoorbeeld een minister kunnen af laten treden zijn mensen die daar vinden. Alleluia. Amen. En deze mensen, zelfs een president voordat hij afgeeft, de mensen die hem daar hebben gezet, de mensen die hem hebben opgestemd, die kunnen hem afhalen. De pastor is door God daar gezet. Ook al als hij aan ontucht doet. Alleluia. Amen. Wie ben jij om hem dan te laten aftreden? Begrijp je? Heb je hem daar gezet? Je hebt hem niet daar gezet. Ga tot de Heer. En God heeft alle mogelijkheden om hem sancties te geven. En daarom beschermt God zijn dienaar. Daarom zegt hij, wie ben jij om mijn dienaar te oordelen? Zelfs als hij valt. Mozes was gevallen. Heeft mensen vermoord. David was gevallen. Maar God heeft hem omhoog gehaald. Alléluia. Mais quand la vision n'est pas claire, maar wanneer de visie niet duidelijk is, quand ces choses ne sont pas prêchées dans l'église, als deze dingen niet in de gemeente worden tout le monde croira que tout lui est permis de faire à l'église. Dan denkt iedereen dat alles mogelijk is, dat ze alles kunnen doen en laten wat ze willen. Sommigen kunnen zeggen, hey pastor, geef mij eens deze prediking deze week. Ben jij nou God geworden? Alléluia. Quand la vision n'est pas claire, wanneer de visie niet duidelijk is, il n'y a pas de frein. Zijn er geen houtgreep meer. La vision protège. Want de visie beschermt. Ça protège l'église. Beschermt de gemeente. Ça protège l'église. Beschermt de gemeente. Alors, nous allons lire encore Exode 25. We gaan nog eens lezen Exodus verset 25, 9. Exode chapitre 25. Exodus 25. Verset 9. Vers 9. Écoutez, j'ai lu au nom de Jésus-Christ. Vous ferez les tabernacles et tous ces ustensiles d'après le modèle que je vais te montrer. Moet nauwkeurig worden gedaan zoals de voorbeeld dat ik hier heb gegeven. Suivez-moi très bien s'il vous plaît. Volg mij. Vous ferez les tabernacles. Jullie gaan een tabernakel bouwen. Et tous ces ustensiles. En een grote tent. D'après les modèles que je vais te montrer. Ik zal een voorbeeld zien en nauwkeurig omschrijven hoe ik het laat. Alléluia. Amen. C'est Dieu qui est en train de parler à Moïse. Het is God die hier spreekt tot Mozes. Moïse, tu es mon serviteur. Jij bent mijn dienaar. Je vais réaliser quelque chose. Ik wil iets te werk mais au travers de toi. Maar door middel van jou. Alors viens voir la chose que je vais te montrer. Zie hier datgene dat pour ik je laat zien. Pour que tu puisses le réaliser. Zodat je gaat realiseren. Avec tes collaborateurs. Met jouw mensen waar je mee samenwerkt. Alléluia. Amen. C'est pour ça il dit. En daarom zegt vous. Jullie, vous, ça veut dire le reste de l'église et toi. De rest van de gemeente en jij. Toute l'église. Dus de gehele gemeente. Vous allez faire construire les tabernacles. Le tabernacle, c'est l'image de l'église. De tabernakel is het beeld van de gemeente. Et tous ces ustensiles. En het moet allemaal. Les ustensiles, ça peut être la chair, les instruments, tout ce que nous utilisons pour les cultes. Alles wat we gebruiken voor. Vous allez tout faire. Jullie gaan dat allen doen. Mais seulement. Maar alleen. D'après le modèle que je vais te
montrer. Alleen een voorbeeld zoals het voorbeeld dat ik jou zal laten zien. Begrijpen we dit? Dieu ne montre pas les modèles à tout le monde. God laat niet alle voorbeelden zien aan iedereen. Maar aan één persoon. Alléluia. Amen. Dieu montre le modèle à une seule personne. Hij laat een voorbeeld zien aan één persoon. Mais toi, Moïse, en jij, Mozes, à qui je vais montrer le tabernacle, de tabernakel zal laten zien, à qui je vais montrer le modèle, aan wie ik een voorbeeld zal laten zien, tu vas diriger les autres. Ga je de rest begeleiden. Selon ce que toi tu as vu. Zodat ze zullen doen zoals jij het gezien hebt. Je vous ai dit que la vision c'est une image claire et précise que Dieu dépose dans les pensées de son serviteur. Is iets duidelijks dat God in de gedachten van een dienaar zet, zodat hij dat Dieu ne donne pas dans une communauté la vision à tout le monde. Hij geeft niet zijn visie aan iedereen in de gemeenschap. Oh, nous on a dit conseil pastoral. Je ne refuse pas les conseils pastoraux. Als dienaar van God. Puisque le leader doit travailler avec des collaborateurs. Elke leider moet werken met mensen. Mais il y a des décisions où seul le leader doit prendre. Maar er zijn beslissingen dat alleen een leider moet nemen. C'est à lui que Dieu montre le modèle. Hij heeft een voorbeeld gezien. Les autres ne voient pas le modèle. De anderen zien die voorbeeld niet. Alléluia. Amen. Comme moi. Zoals ik. Je ne suis pas musicien. Ik ben geen je ne sais pas chanter. Ik kan niet zingen. Je ne sais pas jouer aux instruments. Ik kan geen instrument bespelen. Mais d'après le modèle que Dieu m'a montré. Maar gezien de voorbeeld dat God mij heeft laten zien. Moi, l'église que j'ai conduit. De gemeente die ik leid. Assise sur l'adoration. Is het gebaseerd op de aanbidding. Je dis aux musiciens. Ik zeg tegen de zangkoor. Mame, hey, matalikolo, baluka, baluka, ten, wana linyamuti. Neem me niet zomaar dingen naar mij toe. Omdat je grote muzici bent. Tout ce qui se passe à l'église, moi je dois voir si le modèle correspond à la vision que Dieu m'a donnée. Puisque je rendrai compte à Dieu. Je rendrai compte à Dieu. Ik moet het weer leggen aan de Heer. Quand Moïse avait vu la vision, toen Mozes de visie had gezien, ni Myriam n'était pas là. Niet eens Miriam. Aaron n'était pas là. Josué n'était pas là. Or n'était pas là. Caleb n'était pas là. Il était seul, bien-aimé. Il devait diriger les travaux. Lui qui n'a jamais fait la maçonnerie. Lui qui n'a jamais fait la menuiserie. Lui qui n'a jamais fait le carrelage. Mais il dirigeait des gens là. Maar hij was daar al aan het leiden. Doe zoals ik het gezegd heb. Maar hier gaat het niet over normaal gesproken, want hier gaat het over God. En le tabernacle était excellent. En de tabernakel was puisqu'il y avait une vision que Moïse avait. Want het was een visie die Mozes had. Donc si vous comprenez bien aimé, als jullie goed begrijpen, je suis en train d'entrer dans le fond du message. Ik ben aan verdiepen in de bien-aimé, on est collaborateur. Wij zijn collaborateur du leader. Of van met de leider. Être collaborateur maar om samen ne veut pas dire égaler au leader. Wil niet zeggen dat je gelijk staat aan de leider. Que toutes tes idées le leader doit gober, accepter. Dat al je ideeën dat de leider het non, il y a des idées qu'il peut accepter. Nee, men accepteert. Mais il y a d'autres qu'il peut rejeter. Er zijn sommige die hij kan accepteren en sommige Dieu. Want hij luistert naar God. Vous savez même quand Myriam s'était révoltée devant Moïse. Weet je zelf dat Miriam tegen Mozes Dieu a dit à Moïse, God sprak tot Miriam. S'il y a un prophète ici en Israël, als hier een profeet in Israël, je lui parle au travers des songes. Ik spreek door middel van droom. Contrairement à mon Moïse, à qui je m'adresse à lui face à face. Donc il me voit, il voit la vision. Hij ziet mij, hij ziet zo. Est-ce que quelqu'un est en train de comprendre? Begrijpt iemand dit? Et si les tésas et Belena, basta robongselanga tous les serviteurs moazangate. Je gaat een voorbeeld bereiden. Alle dienaren van God moeten erbij zijn. Halleluja. Wij willen de kerk herstellen. Wij willen het herstellen. L'église va normal selon modèle Yanzamé. Zodat die gesteld zal zijn zoals de Heer. On ne peut pas aller commencer une église. We kunnen niet een kerk beginnen. Dans la rébellion. Puisque quand les rebelles quittent l'église. Want wanneer rebellen van de gemeente gaan, ils sont jaloux. Vaak zijn ze jaloers. Oh ja, comme cette église avant hier. Deze kerk is van hem geworden. Laat mij het ook doen.
Et comme l'église à famille. Hij denkt dat het de kerk van de familie is. Als iets jou pijn doet, accepteer het. Maar ik ben vrij om te spreken wat God mij op het hart legt. Het is een gemeente van familie. Weet je niet sinds de dingen van God dat het altijd familie zijn? Mozes met Miriam. Dat waren toch zijn broers en zussen? Joshua zei: doe wat jullie willen, maar ik Jezus werkte met zijn familie. La famille. Het is altijd de familie. Als je er omhoog gaat, als je echt verdiept in de visie, God kan je zoals met Joshua. Dieu n'a pas pris Aaron. God had niet Aaron genomen. Lui-même Dieu a choisi Josué. Maar hij koos zelf Joshua. Mais si ma famille est là, maar als mijn familie daar je ne dois pas les priver. Ik kan ze niet aan de kant zetten. Ze gaan zeggen dat het een familiezaak is. Een familie is ook een behoudingsmiddel van iemand. Als je een kind hebt die goed kan drummen, laat. Chef équipe adoration. Et là, ils sont het is geen zonde. Het zijn dingen dat gebeuren in de Bijbel. Donc, bien aimé, vous comprenez déjà que la vision ne se discute pas. De visie, dat is niks om te discussiëren erover. On adhère à la vision. Wij vernemen ons aan de visie. Mais on ne discute pas la vision. Maar we kunnen niet daarover discussiëren. Alléluia. On ne mène pas l'opposition dans la vision. Wij gaan ook niet eens in tegenstand. Amen, amen. Je komt in de gemeente. Je begint al te roddelen. Je begint al jouw eigen visie. Je begint al tegen de visie te strijden. Wij discussiëren niet over. Als je er niet mee eens bent, prends tes clics et claques à départ. Pak je dingen en laisse la vision d'autrui tranquille. Laat de visie van anderen. Ne commence pas à mener l'opposition dans la vision. Neem geen tegenstand in de visie. Est-ce que quelqu'un comprend ça? Is iemand die dit begrijpt? On adhère dans la vision. Wij behoeden ons aan de visie. Net die mama uit Angola. Zoals een moeder die van Angola kwam. Die kwam naar de gemeente. Het was avondmaal. De tweede avondmaal kwam ze naar het bureau. Vader, ziet u? Normaal gesproken de avondmaal zoals we hier doen, hoort niet. Want wij in Angola. Ik zei keer terug. Hier doen we het zo. On ne corrige pas la vision. Wij corrigeren de visie niet. On ne modifie pas la vision. En veranderen het ook niet. Je ne dis pas que tu peux pas conseiller le pasteur. Ik zeg niet dat je de pastor niet advies kunt geven. Als je ziet dat je gelijk hebt, zoals Jethro tegenover Mozes, kan hij dan accepteren. Maar je kunt hem niet verplichten. En we nemen ook geen tegenstand in de visie. Halleluja. Amen. Hier is een geestelijke strijd. Hier zijn de dingen van God. Celui qui reçoit la vision de persoon die de visie ontvangt doit être convaincu que Dieu lui a parlé. Moet van overtuigd zijn dat God gesproken heeft. Il doit être convaincu que Dieu lui a parlé. Dat het van de Heer afkomt. Puisqu'il y a des gens qui fabriquent des fois eux-mêmes la vision. Want sommige mensen maken zelf hun visie. Ou bien on fabrique pour eux la vision. Of ze maken het voor hen. En vader, ik zag. En daarbij station begon een kerk. En wonderen werden. Nee, zo beginnen we geen kerk. Halleluja. Dieu doit te parler personnellement. God moet persoonlijk met jou gesproken hebben. La vision de Dieu ne mène pas de troubles. En de visie van God neemt geen verwarring. Paulus was bij Ananias. Mais quand son temps était arrivé, maar toen zijn tijd aanbrak, pour que la vision de Dieu s'accomplisse dans sa vie, zodat Ananias a prié pour lui. Ananias bad. Et lui l'a libéré. En heeft hem vrijgelaten. On ne quitte pas l'église comme rebelle pour aller commencer une église. Verlaat de kerk niet als een rebel om een andere kerk te beginnen. Toutes les personnes qui quittent l'église des fois en groupe en masse. Dans la rébellion, die als rebellen de kerken pose-leur la question. Quelle est votre vision? Ils n'ont pas de vision. Ze hebben geen visie. Ils n'ont pas de vision. Ze hebben geen visie.
faut faire attention de ne jamais suivre les rebelles. Pas op, je moet geen rebellen achterna gaan. Alléluia. Amen. Faut jamais suivre les rebelles. Je moet ze nooit achterna gaan. La Bible dit, puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai. Et j'oublierai même tes enfants. Donc il y a des enfants qui sont dans des églises, des rebelles que Dieu a déjà rejetés. Il a rejeté leur papa rebelle, Kadiam Pemba, et les enfants. Vous êtes là, personne. Er zijn mensen die al verworpen zijn in de gemeente en zelfs hun kinderen. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Nombre chapitre 4. Nummer 4. Non, chapitre 11. Nombre chapitre 11. Nummer 4. Versets 16 et 17. 16, 17. Nombre 11. Nummer 16 et 17. 16 en... Je lis au nom de Jésus-Christ. L'Éternel dit à Moïse, God sprak tot Mozes, assemble auprès de moi 70 hommes des anciens d'Israël. Breng samen 70 leiders van Israël naar mij. De ceux que tu connais comme anciens du peuple. Zij die u kent als leiders van het volk. Et ayant autorité sur lui. Neem de autoriteit over hen. Amène-les à la tente d'assignation. Breng hen naar de tabernakel. Et qu'ils s'y présentent avec toi. En laten ze bij u gaan staan. Je descendrai et là je te parlerai. Ik zal naar beneden komen en tot u spreken. Je prendrai de l'esprit qui est sur toi. Een deel van de geest die op u rust. Et je le mettrai sur eux. Over hen brengen. Afin qu'ils portent avec toi la charge du peuple et que tu ne la portes pas seul. Zodat u zou de last kunnen dragen van het volk en dat je niet alleen hoeft. C'est Dieu qui parle toujours au visionnaire Moïse. En hier spreekt de Heer nog steeds tot de... On ne peut jamais parler de la vision sans parler de Moïse. Je kunt niet over visie hebben zonder te spreken over Dieu dit à Moïse. God spreekt tot Mozes. Prends 70 anciens. Neem 70 leiders. Auxquels tu as autorité sur eux. Zij waar je autoriteit over rust. Amène-les dans la tente d'assignation. Neem ze naar de tabernakel. Et là je descendrai. En ik zal neerkomen. Je prendrai l'esprit qui est sur toi, Moïse. Ik neem de geest die op jou l'esprit que j'ai mis en toi. De geest dat ik op jou heb gezet. Et je vais le mettre en eux. En ik zal op hun afin qu'ils puissent t'aider dans la vision que tu as. Zodat ze jou kunnen helpen met de visie. Je ne parle pas des fables, des histoires. Ik heb niet over een fabel. C'est pour cela que je vous donne plusieurs versets. Daarom geef ik meerdere versen. Pour que vous puissiez bien aimer vous-même être convaincu. Zodat je zelf overtuigd kunt zijn. Dieu dit à Moïse. God spreekt tot Mozes. Prends 70. Neem 70. Le chiffre 7 c'est la perfection. Nummer 7 is de perfectie. Prends 70 personnes de l'assemblée. Neem 70 mensen van de... Pas n'importe qui. Niet zomaar iemand. Mais les personnes à qui tu as autorité sur eux. De mensen waar je autoriteit over hebt. Alléluia. Amen. Et je prendrai l'esprit qui est en toi. En ik neem de geest die op jou rust. Je vais le mettre en eux. En ik zal deel daarvan op hen leggen. Déjà l'église. Est-ce que vous voyez? Als je me al bang maakt in de kerk. Als je mij tegenstander bent in de kerk. Est-ce que vous voyez? Zal ik jou nog nemen? Est-ce que tu serais de retirer voor uw premier ministre? Jamais. Is een keer die van jullie als eerste minister zetten. En qui tu as autorité. Degene waar je autoriteit en qui tu as un bon témoignage. Dus degene waar je goede getuigenis op hebt. Les gens qui te sont soumis. De mensen die nederig naar jou toe zijn. Oh. Ik word nooit toegewijd. Sommige mensen hebben mij hier getroffen in de kerk. Nee, je hebt geen gehoorzaamheid naar de pastor toe. Laat me eens getuigen over mijn kind. Die laat zelfs zijn werk achter en die komt me altijd ophalen. En andersom ook als ik in Kinshasa kom en ik geld nodig heb. Hij zal al wat hij heeft aan mij geven. En gisteren kwam van Kinshasa. Omdat hij een leider is in een bedrijf, had hij niet eigenlijk tijd om naar maar hij heeft zo gedaan dat
Hij heeft op een manier gevonden. Heeft iemand van zijn werk genomen. En zei, jij gaat niet werken, maar je gaat betalen. En ik ken die persoon nog niet. Ga hem ophalen van het vliegveld. Hier is het geld. Als hij daar aankomt. Neem meteen de taxi. Zet alles erin. Betaal de taxi. Zodat hij veilig thuis komt. Hoe kan deze persoon niet ik zie de loyaliteit van hem. Ik zie de liefde naar mij toe. Jij bevindt zich in de... Maar je roddelt altijd. God zegt heel goed. Waar ik die van mij houden. Cela veut dire l'église. Dus de gemeente. Nous devons aimer notre leader. We moeten houden van onze leider. Aimer sa famille. Zijn familie houden. En sachant que le leader, wetend dat de leider. Het is een mens. Tout humain a ses faiblesses. Elk mens heeft zijn zwakheden. Nous ne devons pas profiter de ses faiblesses. En daar moet je niet van profiteren. Pour répandre ça, divulguer cela. Omdat ze zomaar te bezaaien. Want de Bijbel zegt. L'amour couvre les fautes. De liefde die verbergt alle fouten en verdraagt alles. Halleluja. Amen. Ça l'attention. Pas goed op. Misschien kan je niet eens prediken. Je kan helemaal niks. Maar de leider neemt je. En dan gaat hij met je naar de kerk. En de geest die komt op jou. En je begint daar te staan. En je predikt met het is als de pastor Thierry. Ik heb geduurd ongeveer 3 maanden in Kinshasa. Voor allereerst. Maar ik was op mijn gemak. Puisque j'ai élevé les enfants qui me sont fidèles. En want ik heb kinderen opgevoed die trouw zijn. Zij zijn dat. Moi-même à partir de Kinshasa, quand je les vois sur Facebook. Wanneer ik ze zie via Facebook. Je suivais les cultes à partir de Kinshasa. Ik volgde de dienst vanaf Kinshasa. Ik was in vreugde. Yo Poloba, obengata leader na papa, zo kamo kilo. Om je leiders als vader te noemen, je vindt het zwaar. Pasteur, papa yo kokate. Je noemt dat pastor, want papa is te zwaar. Omdat je leider is, is hij ook een vader. Halleluja. Amen. Een kind waar ik over heb. Noem mij nooit pastor. Papa. Noem mij alleen maar papa. Het voelt niet lekker bij hem om mij pastor te noemen. En daarom ziet u, zelfs Joshua, eerst sprak God tot Mozes, voordat hij tot Mozes. Hij sprak eerst tot Mozes, hier eindigt het. Bid voor Joshua. Want God zag de liefde die Joshua had voor Mozes. Mozes zal blij zijn omdat het Joshua is. Waarom hebben ze Caleb? Luister naar de woorden van Caleb. Luister wat hij zei tegen Joshua. Hij had zoveel trots. Maar God zei, neem Joshua. Een kind dat je de wereld hebt. Je hebt de autoriteit over hem. Die gehoorzaam is aan jou. Die van jou houdt. En die jouw fouten verbergt. Alléluia. Bien-aimé, tu n'as pas d'autre moyen pour échapper à cela. Je hebt geen andere mogelijkheid om daarvan. De gemeente van God is zo gebouwd. Ook al wil je weggaan, het zal niet lukken. Want God heeft ervoor bereid dat het zo zal zijn. En daarom keer je terug op de weg. Als je al op de weg bevindt, zet door. Ik laat de visie. Als je buiten de visie bevindt, ben je rebel. Ik zal laten zien wat er rebellen overkomt. Daarom zien we vele mensen. Ze waren hier in Tilburg. Waren ze in Emmanuel. Maar de dag van morgen. En woont in Tilburg. En we zien je niet in de kerk. Ik bevind me in goddelijkheid. Ik bid nou in Breda. Wat doe je daar? L'église, bien aimé, ce n'est pas un marché.
De kerk is geen markt. Où on peut entrer comme on veut et sortir comme on veut. Wij binnen kunnen treden en buiten kunnen gaan zoals we willen. Ne sort pas comme ça. We gaan niet zomaar uit de visie. Alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un a compris? Heeft iemand dit begrepen? Si tu es content, acclame le Als je blij bent, applaudisseer voor de Heer. Mais tu peux me dire une chose? Je kunt me iets zeggen? Moi aussi j'ai ma vision. Ik heb ook mijn visie. C'est normal. Het is normaal. Que tu sois dans une vision. Dat je een visie Mais hebt. tu as aussi ta vision que Dieu t'a donnée. Maar je eigen visie hebt die God je heeft C'est gegeven. normal. Het is normaal. Peut-être un jour Dieu t'a montré. Misschien heeft een keer God je laten Ou zien. Dieu t'a parlé que tu seras un grand Of pasteur. God tot jou gesproken dat je Tu vas conduire une très grande église. dat je een grote kerk zult leiden. Mais Dieu fait toutes bonnes choses à son temps. Maar God doet alle goede dingen op zijn C'est pour cela tijd. que je voudrais parler d'un sous-thème. En daarom wil ik er als L'alignement dans la vision. L'alignement dans la vision. De chronische volgorde van de Celui qui visie. s'aligne dans une vision, Als je je bevindt in c'est celui qui a déjà une vision. heeft al een visie. Mais avec sa vision, Maar met zijn visie ils adhèrent à une vision. bevinden ze zich in een andere visie. Je vous donne l'exemple, bien aimé. Ik geef een voorbeeld. Je vous donne l'exemple. Ik geef een voorbeeld. Lot et Abraham. Lot en Abraham. Dans Genèse 12, 1 à 4. In Genesis Quand 12. Dieu parle à Abraham, Toen God sprak tot quand Dieu Abraham. donne à Abraham la vision de la grandeur, Toen hij de visie gaf van de grootheid. Dieu ne parle pas à Lot. God sprak niet tot Lot. Dieu parle à Moïse, à Abraham. God sprak tot Abraham. Et je vais vous informer, bien En aimé, ik zal u zeggen, depuis la naissance de Lot sinds de geboorte van Lot jusqu'à sa mort, tot aan haar dood, jamais zijn dood, Lot a parlé à Dieu. heeft hij nooit tot God gesproken. Alléluia. Amen. Lot n'a jamais parlé à Dieu. Heeft hij nooit tot God Lot gesproken. ne connaissait même pas Die Dieu. kende God niet eens. Lot connaissait le Dieu de Babylone. Hij kende de God van Mais Babylon. qu'est-ce qui se passe-t-il? Maar wat gebeurt hier? Abraham avait la vision. Abraham had de visie. Il intéresse Lot. En die laat het aan Lot Il dit, zien. ah Lot, moi Dieu m'a parlé. Hein. God heeft tot mij gesproken. Faut que je quitte ici. Ik moet hier Il weg. va me bénir, Gaat me mais zegenen. pas ici. Maar niet hier. Si tu veux profiter aussi. Als je daar wilt van benutten, volg mij. Alléluia. Amen. La vision c'était Abraham. De visie was van Abraham. Mais Lot accepte. Maar Lot die Il accepteerde. s'aligne derrière Abraham. En die bevindt zich achter Quand il Abraham. s'est aligné derrière Abraham, Omdat hij achter Abraham qu'est-ce aan. qu'on verra? Wat zien we? Lot également est devenu riche. En hij was ook rijk Il s'est geworden. aligné dans la vision d'Abraham. Want hij bevond zich bij de visie Bien van aimé, la Abraham. vision bénie. De visie zegen. La vision ne bénit pas seulement les visionnaires, Zegen niet alleen degene mais la die de visie vision draagt. bénit tous ceux qui accompagnent la vision. Maar ieder die meegaat in de visie. La vision bénit tous ceux qui soutiennent la vision. Ieder die deelneemt aan de visie. C'est pour cela que Lot était devenu millionnaire. En daarom was Lot miljonair Mais voyez geworden. par contre, bien aimé, Maar zie je in quand tegenstelling. Lot est sorti de la vision d'Abraham, Toen hij uit de quand il visie van s'est Abraham. séparé d'Abraham, Toen hij wegging bij qu'est-il Abraham. devenu? Wat Il s'est retrouvé à Sodome. hij was in Sodom. Il s'est retrouvé à Sodome. Hij bevond zich Aujourd'hui, in dans Sodom. l'église, on s'en Je gaat uit de gemeente waar God puisque la in Bible is. dit personne ne peut venir vers Dieu si Dieu ne l'attire pas. Niemand kan tot God komen zonder dat God Et hem quand nous toedraait. venons dans une église Wanneer we naar een gemeente qui est komen incarnée par une vision, die in de visie bien bevindt. aimé, ce n'est pas par notre volonté. Het is niet uit onze wil zelf. Alléluia. Amen. Exemple, on appelle ça bien à Kinshasa. Een voorbeeld kan ik goed geef ik Dans wel in Kinshasa, Kinshasa. on a place au Vanda, numéro 40. Je woont in nummer 42. Le pan au Kamami, numéro 40. En Église des nummer 40 heeft een kerk. Dans numéro 4, église des arts. Nummer 4 heeft ook een Dans kerk. numéro 50, église des arts. 50 is ook een gemeente. Wana oza na njili. En je bevindt je Mais in olongwe Chili. njili. Ga je van Chili vandaan. Oketi bandal kosambela. En dan ga je naar Bandar om Okati te si combien bidden. d'églises? Hoeveel gemeentes ben je Est-ce que tu ne gegaan? comprends pas que c'est Dieu qui t'amène là-bas? Begrijpen jullie dat God je misschien daar naartoe brengt? Alléluia. Amen. Même nous à Paris. Zelfs in Parijs. Nous l'église c'est à Épinay. De gemeenten zijn Mais daar nous recevons overal. des gens qui viennent même dans les provinces. Maar er zijn mensen die zelfs in de kleinere dorpen vandaan Vraiment, komen. des témoins, on reçoit même des gens qui viennent de la Belgique jusqu'à Paris pour faire Er l'église. zijn mensen zelfs die van België Des komen. gens qui quittent Canada, qui viennent
Mensen die les gens qui quittent les États-Unis qui viennent. Verenigde Staten. Est-ce que là où ils sont, là où ils habitent, il n'y a pas d'église? Zijn er geen gemeentes waar ze wonen? C'est Dieu qui les a mis comme provision de la vision. God heeft ze gezet daar als behoedsmiddel van de... Tu seras béni. Je wordt gezegend. Mais quand tu quittes, maar wanneer je uitgaat, wees op je hoede. Je wordt gedeconnecteerd van de visie. En je gaat misschien een visie waar God je niet eens ziet. Pas goed op. Comme Lot. Zoals Lot. En quittant la vision d'Abraham, verlatend de visie van Abraham, à Sodome. Was hij in Sodom Là, je parle de l'alignement dans la vision. En daar heb ik over de... Et on verra. Je vous parle en 3 points. Là, c'est le deuxième point. Dat is het tweede punt. Et nous verrons, bien aimé, deuxième exemple, l'exemple de Ruth et Naomi. En je ziet een voorbeeld van Ruth en Naomi. Là, c'est dans le livre de Ruth, chapitre 1, verset 16. En Ruth, daar staat in Ruth 1, 16. Qu'est-ce s'est-il passé? Wat is daar gebeurd? Ruth, bien aimé, c'était une étrangère. Zij was een buitenlander. Elle ne connaissait pas les dieux de Naomi. Ze kende de God van Naomi niet. Mais quelque chose l'a touché dans son cœur. Maar iets raakte haar. Naomi ne l'a pas prêché. En Naomi had mais elle a senti maar ze voelde que cette vieille dame a quelque chose. Deze oude dame heeft iets moois. Je dois adhérer dans sa vision. Ik moet ze in mijn C'est pour cela qu'elle a fait des déclarations. En daarom had hij gezegd. Que ton Dieu deviendra mon Dieu. Jouw God wordt mijn God. Que ton peuple sera mon peuple. En jouw volk wordt mijn volk. Donc elle adhère à la vision. Dus zij bevindt zich in. Puisque la vision de Naomi. Want de visie van Naomi. C'était de rentrer dans son pays. Was terugkeren naar haar. Ruth a dit. En Ruth zei. Moi aussi je mourrai là où tu mourras. Ik zal sterven waar jij zal sterven. Je vais te soutenir. Ik zal je ondersteunen. Bien, mais même quand ils étaient rentrés là-bas. Zelfs toen ze daar waren. Qu'est-ce s'est-il passé? Wat is daar gebeurd? Naomi était chez elle. Naomi was bij. Naomi ne travaillait pas. Ze werkte niet. Alléluia. Amen. Naomi ne travaillait pas. Ze werkte niet. Ze was mais c'est Ruth qui travaillait. Maar was Ruth die elle allait glaner dans les champs. Ze ging bij. Pour faire nourrir Naomi. Om Naomi te eten te geven. Parce que elle est salade. Want hij wil niet werken. Nous avons la chance de nos pasteurs de nos salades. Nous avons salade. Nzamba rubana na kanga misala na yo. Vanda bakolesa yo. Bakolati sa bakosoto no kutuka na ndako. Ga niet werken. De gemeente die gaat het voor jou doen. Moet ik naar jou luisteren of naar God? Er is een tijd dat God precies zal zeggen stop ermee. Want zo ben ik ook begonnen. Il y a des hommes de Dieu que Dieu appelle à temps plein. Er zijn mensen dat God een voltijd maar er zijn ook mensen die part-time worden geroepen tot God. Si tu travailles, ne traite pas les autres de fainéants. Als je werkt, zeg niet dat anderen lui zijn, want wat ik hier doe is geen werk. Ik kom van mijn huis, ik kom hier naartoe, is dat geen werk? Na Kinshasa na Mkolomona on na 5 églises. En in Kinshasa ga ik 5 gemeentes prediken. Moeten we allemaal huizen bouwen? Moeten we allemaal politici zijn? Ieder zijn werk. Iedereen zoals God hem stuurt. Naomi bleef thuis. Zij had de visie. Zij bleef thuis. En Ruth die kwam. Hier is het. Dit gaan we benutten van. En daarom visie moet je ondersteunen. Ieder die een visie heeft. Er zijn behoedsmiddelen. Ik heb geen tijd om te vertellen hoe God mij geroepen heeft. God kan je roepen als werkloos zit tot een werk. En ook een rijke persoon is, dan zegt hij kom in mijn werk. Matthäus. Ze hadden middelen, ze hadden geld. Petrus, laat, volg mij. Ik had vele middelen. Maar God zei, laat alles achter. Ik ga je voeden. Ik vraag het ook niet. Maar hij geeft alles wat het nodig is. Ruth was hard aan het werk. Amen. Om Naomi te ondersteunen. Om Naomi te ondersteunen. Pasteur Thierry, Pasteur Thierry, tu connaîtras les gens qui t'aiment.
Je gaat de mensen herkennen die van je houden, zoals ze jou ondersteunen. Jezus zegt, het stopt met mij Heer te noemen. Zie je die mensen? Zij maar hun hart is ver weg van mij. Waar je hart bevindt, gaan ze je ondersteunen. Zoals Naomi was ondersteund door Rut. Degene die geen tiende schreef. Moet ik een tiende geven? Ik ben ook komen zoeken hoor. Halleluja. Amen. God zegen vele kinderen. Ik krijg tiende zelfs in Kinshasa. En dan krijg je een bericht via WhatsApp. Papa, action de grâce nangai 1000 €. Vader, mijn dankzegging. Ik zeg, dankjewel God. En daarom zegt iemand. Je n'ai jamais vu un juste. Ik was jong, ik ben oud geworden. Ik heb niemand zien verlaten of bedelen naar brood. Alléluia. Mais à la fin, maar aan het eind, en soutenant la vision, door te steunen van de visie, c'est là où maintenant Naomi avait ouvert son cœur. Daar had Naomi haar hart geopend. Elle a commencé à coacher Ruth. Begon ze elle a commencé à coacher Ruth. Ze begon haar te begeleiden. Soutenir vision. Als je de visie ondersteunt, bien aimé, vous allez bien coacher, bien encadrer. Word je goed begeleid. Sommige dingen ga je vertellen wat ze anderen vertellen. En daarom kwam ze Boaz. En dan was de naamkoning. Als je kijkt in de Bijbel, er is geen boek van Naomi. Er is een boek van Rut. Want ze had de visie ondersteund. Ondersteun de visie. En jullie zullen gezegend worden. Ondersteun de visie. En God zal grote dingen doen. Als je blij bent, applaudisseer voor de Heer. Alléluia. Bien-aimé, maintenant je voudrais terminer puisque le temps part. Ik ga eindigen. Je voudrais vous parler de la vision et la réalité. Ik wil hebben over de visie en de realiteit. La vision et la réalité. De visie en de realiteit. Je vous demanderai vraiment si possible de copier ces images. Ik vraag om visionner cela de temps en temps. En af en toe deze beelden te herzien. Même ce qu'on verra demain. En zelfs wat we morgen zullen zien. Nous parlons bien aimé de la vision et la réalité. We hebben over de visie en de realiteit. Nous rentrons au début, donc cela veut dire dans le livre de la Genèse, chapitre 29. We keren terug tot Genesis 29. Verset 16 à 28. 28. Genèse 29. Genesis, hoofdstuk 16 à 28. Vers 16. Et nous allons terminer au verset 31. Amen. Amen. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Or, Laban avait 2 filles. Laban had 2 kinderen. Dochters. L'aînée s'appelait Léa. De oudste heette Lea. Et la cadette Rachel. En de jongste was Léa avait les yeux délicats. En Lea die had keek scheel. Mais Rachel était belle de taille et belle de figure. Rachel die zag er mooi uit. Jacob aimait Rachel. Jacob die hield van Rachel. En die zei: Je te servirai 7 ans pour Rachel. Ik zal 7 jaar voor u werken. Et Laban dit: En Laban zei: j'aime mieux te la donner que de la donner à un autre homme. Reste chez moi. Ik geef haar liever aan jou dan aan iemand buiten de familie. Ainsi Jacob servit 7 années pour Rachel. Zo bleef Jacob de volgende 7 jaar werken à ses yeux comme quelques jours parce qu'il l'aimait. Omdat hij van haar hield. Ensuite Jacob dit à Laban: en tenslotte zei hij tegen donne-moi Laban: ma femme, car mon temps est accompli, et j'irai vers elle. Geef mij nu mijn vrouw, omdat de tijd is aangebroken, zodat ik met haar kan slapen. Laban remit tous les gens du lieu et fit un festin. Laban nodigde alle mannen uit. Le soir, il prit Léa, sa fille, et l'amena vers Jacob. In de avond bracht hij Lea naar Jacob. Qui s'approcha d'elle.
En Jacob kwam dichterbij. Et Laban donna pour servante à Léa sa fille, Zilpa sa servante. Laban gaf Lea een dienares, Zilpa. Le lendemain matin, voilà que c'était Léa. Maar toen Jacob de volgende morgen wakker was, zag hij dat het Lea was. Alors Jacob dit à Laban. En Jacob zei tegen Laban. Qu'est-ce que tu m'as fait? Wat is dit voor streek? N'est-ce pas pour Rachel que j'ai servi chez toi? Pourquoi m'as-tu trompé? Ik heb 7 jaar voor Rachel gewerkt. Waarom heeft u mij bedrogen? Laban dit, ce n'est point la coutume dans ce lieu de donner la cadette avant l'aînée. Het is niet ons gewoonte om de jongere dochter eerst uit te huwelijken dan de oudere zuster. Achève la semaine avec celle-ci. Wacht tot na de bruidsweek. Et nous te donnerons aussi l'autre pour le service que tu feras encore chez moi. Dan kun je Rachel ook krijgen voor alle werk dat je voor mij zal doen. Pendant cette nouvelle année, voor de komende 7 jaar. Jacob fit ainsi et il acheva la semaine avec Léa. Jacob beloofde dat en toen gaf Laban hem ook aan Puis Laban lui donna pour femme Rachel sa fille. Toen gaf Laban hem ook Rachel. Verset 31. L'Éternel vit que Léa n'était pas aimée, il la rendit féconde, tandis que Rachel était stérile. Maar omdat Jacob Lea niet aanzag, liet de Heer haar een kind krijgen, terwijl Rachel onvruchtbaar bleef. Bien aimé, cette histoire de Laban avec ses 2 filles et Jacob, vous connaissez. We kennen het verhaal van Laban en zijn twee dochters. Vous connaissez bien cette histoire. We kennen goed het verhaal. Mais cette histoire nous aidera, bien aimé, maar dit verhaal gaat ons par rapport à la vision et à la réalité. Gezien de visie en de realiteit. Simplement pour toi, c'est une révélation. Voor jou is het misschien donc tu openbaring. comprendras ces textes différemment. En je gaat het alles begrijpen zoals je het... Alléluia. Amen. Bien aimé, qu'est-ce qui se passe-t-il? Wat gebeurt hier? La Bible dit. De Bijbel zegt. Jacob. Les jours qu'il a rencontré Rachel. De dag dat hij Rachel had gezien. Son cœur s'est réjoui. Hij was in vreugde. Il a dit, ah, quelle femme. Hij zei, oh, wat een mooie vrouw. Ah, quelle femme. Wat een mooie Je vrouw. dois l'épouser. Ik moet met haar trouwen. Quand il a rencontré la femme, toen hij de vrouw zag, c'est la vision qui a joué. Was de visie die hier aan het was. Alléluia. Amen. Vision na ye. Zijn visie. Basi msinaoki mwasi azofinga mobali yo ata na ndoto roza la mari de nuit na ngate. Sommige vrouwen die schallen op bepaalde mannen uit. Zelfs in mijn droom kan je niet eens mijn man des nachts zijn. Bible lobi. De Bijbel zegt. Lea ilongezalaki mabe misuma vondro. Lea zag er niet goed uit. Nou, de frère mon ami, madame kuna zoli na pasteur. Pour les changer. Ik kom mijn voeten tegen. Als ik zo haar voeten zie. Rachel zag er heel mooi uit. Bereid je toch goed voor? Een visie. Pasteur, Dieu te donne la vision. God geeft je een visie. Dieu te donne son objectif. Hij geeft je objectief. Par exemple ici à Tilburg. Misschien hier in Tilburg. Que tous les païens se convertissent. Dat alle ongelovigen bekeren. Misschien dat je een kerk krijgt van 3000. Mais les techniques. Maar de technieken dan. Dieu ne te donne pas. Geef je niet. C'est à toi d'appliquer, de chercher les techniques. Je moet de technieken. De développer les équipes, de gagner d'âmes. Organiser des journées de louange. Inviter les pasteurs pour venir poser sa pierre. Tout ça dans le but de gagner om stenen bij te leggen zodat ze gewoon de zielen en God kan dat je moet je zelf gaan zoeken. Amen. Alléluia. Monde échange comme bien. Tant que soit les alaki sont aux afro tikalika kolo. Mais tant aussi quoi. En nu de dag? C'est pas mal de ça. Bambiesa. Nini. Er zijn verschillende crèmes. Angèle Fasfasa. Tireza. Movat. Nyumape. Verschillende crèmes en zeepen zijn er. Tant que bazo mono mabe po mwingo leki mama. Yozo na bayangolo te. Wana mwindo ligorodo. À qui la faute? Changer. Tant au moni mo teli. Ba facilité bino de sous. Le nom qu'on dit Soukia Milaï, ah ouais. L'homme au carreau chignon boit qu'un coton. Amen. Aux hommes on en appelle. Mais t'as un comme danser.
Il n'y a rien. Et c'est naturel. Naturel, non, il y a ma belle. Esther pour Bala. Esther voordat hij ging trouwen. En Nick Moko est gay. Er was een produit à maquillage. En die nam een make-up. Er is make-up. Je bent alleen maar sparen. Wanneer ga je trouwen? Bereid je voor. Is het slecht wat ik zeg? De Bijbel heeft vaak over David, Mozes zelfs, dat ging ook over de uiterlijk. Het is belangrijk om uiterlijk te hebben. Zelfs de mannen. En een vrouw kijkt, ik heb echt een knappe man. On l'a ta veste, veste comme le la blouse. Veste comme il s'est entré. Changez peu. Dès qu'on est pasteur, mi balé, petit ballon balé dans la vie. Alléluia. Ouais, maman, j'ai un talent pour moi. Bible lobby. Qui se ressemble à ça? Degene die op elkaar lijken. Jacob vrai Joe. Jacob was knap. Rachel vrai momie. Rachel was een mooie vrouw toen ze elkaar zagen. En ze begonnen elkaar vision et sali. Een visie en vision Jacob et sali. De visie van Jacob. Vision peut aller Rachel et sali. Ook van Rachel. Azui moisi. Hij kreeg een vrouw. En neemt mee naar de ouders. Ik wil hier met haar trouwen. De visie van Jacob was nooit Lea geweest. De visie van Jacob was Rachel geweest. Alléluia. Amen. Amen. D'ailleurs, elle s'est en direct. Yéme kuna. Azo garawa. Elle s'est pasteur requête nanga nazo pesa tala ganga bikolo baté na yebia. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Alléluia. Séminaire dans le mikolo ezolanda. Een séminaire die hierna komt. L'homme soit. Het is niet goed dat een man alleen blijft. Basali tout. Ze hebben alles gedaan om de visie van Jacob tegen te houden. 7 jaar lang was hij alleen. En kijk eens hoe hij leeft. Toen hij Rachel iedere dag zag. De Bijbel. En die 7 jaar ging zo snel, want hij hield zoveel van Rachel. Halleluja. Donc vision en de visie bleef daar gewoon bij. Vision donc Rachel. Dat was zijn visie, Rachel. Hij was blij om haar iedere. Rachel. Hoe is het toch een dood, hè? Leuk. C'était sa vision. Dat was zijn visie. Toen hij als hij naar Lea. Hij heeft en dat was ook niet eens de visie van Lea. Amen. Mama. Trouw niet met een man om geld. En jij ook een man trouwt niet alleen maar met een vrouw om een bepaalde dingen. Moet jouw visie zijn. En een man moet ook in jouw visie zijn. Ook al zal er dingen komen. Ik zal één ding zeggen. Le mariage ce n'est pas le sexe. Huwelijk is niet alleen gemeenschap. Donc l'amour c'est au-delà du sexe. En de liefde is boven gemeenschap. Zoals we het lang gezien. Donc visie is iets waar je van houdt. Iemand zoals God tot je spreekt. Je krijgt een gemeente van 10.000 mensen. Je zal gehaastig zijn. De visie moet echt werken. Het moet toch echt gebeuren. Het moet toch echt gebeuren. Comme Jacob. Zoals Jacob. Il voulait que la vision s'accomplisse rapidement. Wou dat de visie snel zou gebeuren. Il voulait que la vision s'accomplisse rapidement. Hij wou dat de visie snel zou voltooien. Mais bien aimé Jacob a vécu une autre chose. Maar Jacob zag iets anders. Il a vécu
la réalité. Hij heeft de realiteit daarvan gezien. Une triste réalité. Een treurige realiteit. La réalité c'était Léa. De realiteit was Lea. Sa première femme c'était Léa. Zijn eerste vrouw was Lea. Or lui s'attendait Maar hij verwachtte à vivre la vision qui était Rachel. om de visie te beleven die Rachel was. Il vivait avec Léa. Maar hij leefde met Lea. Il a eu des enfants avec Léa. Hij kreeg kinderen met Lea. Mais bien aimé, il avait la promesse. Maar hij had de belofte d'avoir Rachel. om Rachel te Mais la krijgen. promesse bien aimé a tardé. Maar die was C'est pour vertraagd. cela Habakkuk nous dit. En daarom zegt Habakkuk Même si ça tarde, ook al is het traag, attends-la. wacht erop. Habakkuk a parlé de la vision. Habakkuk heeft gesproken over de Habakkuk a dit. en die zei, Cette vision deze visie s'accomplira. zal te Il a dit écris-les schrijf het op, pour qu'on la lise couramment. zodat iedere Écris la vision. gelezen Je wordt. ne sais pas Schrijf het op. si vous avez écrit la vision. Là, devant. Voilà. Soyez vous d'accord, il y a déjà dit. Dit is onze visie. Dit is onze visie. Alléluia. Amen. Dieu peut vous promettre God kan u au beloven travers de votre leader door middel van jullie que leider cette église dat deze gemeente sera la plus grande église de la Hollande. dat de grootste gemeente wordt van Mais Nederland. cela ne veut pas dire Maar dat wil niet que du zeggen jour au lendemain, dat het vous vandaag op allez morgen vivre l'accomplissement de la vision. dat jullie het meteen gaan zien. Non, vous allez traverser des réalités. Jullie gaan de realiteit Des fois même beleven. des rébellions. Zelfs rebellen. Des fois même des problèmes de l'église. Zelfs problemen in de kerk. Des fois même l'humiliation. Zelfs vernedering. Mais bien aimé, je vais te dire, Maar ik zal u quand tu zeggen, vas vivre des choses comme ça, als je zoiets reste meemaakt, attaché à la vision. blijf gehecht aan de Reste convaincu par la blijf vision. overtuigd door de visie. N'abandonne pas la vision. Laat de visie Celui qui a donné la vision, il est fidèle pour l'accomplir. Il dit, vaut mieux un jour dans tes parvis que mille ans hier. beter één dag in zijn Il dit, 1000 ans, tegenwoordigheid c'est comme un jour, c'est comme 1000 ans. Hij zegt één dag is soms Un jour, bien aimé, cette vision s'accomplira. En op een dag zal deze Je vais vous dire une chose. Ik zal La u zeggen, réalité d'une vision demande beaucoup de sacrifices. de realiteit van een visie neemt veel Ça demande beaucoup de sacrifices. opofferingen. Het vraagt Bien veel aimé, quand nous voyons l'exemple de Jacob, wanneer we de voorbeeld van pour la vision qui était Rachel, voor de visie naar Rachel, il avait déjà tout accompli. hij had al alles Il gedaan. avait déjà tout Hij payé. heeft al alles Mais bien aimé, on lui a demandé encore le double des Maar efforts we qu'il avait hebben fait. de dubbele kracht. Je vais te dire, multiplie encore des efforts. Ik zal zeggen, Multiplie encore des efforts. doe nog Et meer ta moeite. vision un jour se En réalisera. jouw visie zal op een dag te Non, j'avais voulu oublier quelque chose, il faut que j'y revienne. On reviendra dans la vision de la réalité tout à l'heure. Mais je parlais de l'alignement dans la vision. Maar ik had over de volgen van de Comme visie. tu es là, Misschien heb je een visie van dat je leider bent. Wees niet gehaast. Wil niet te snel op de stoel van Pastor Thierry zitten. Wil niet de stoel van Pastor Nelly zitten. Jouw dag komt. Je vais vous donner un exemple. Ik zal een voorbeeld On geven. prend l'exemple de Joseph. We nemen een voorbeeld van Joseph Jozef. avait une vision Hij had een visie. depuis son enfance Sinds zijn que kleinste ses maand. frères Dat zijn et broers ses parents viendront s'agenouiller devant lui. voor hem zullen Mais knielen. bien aimé, il a traversé des réalités. Hij heeft realiteiten. Il a traversé des réalités. Realiteiten. Un visionnaire qu'on a vendu. Iemand met visie die Combien de fois on a été trahi par les gens qui étaient tout autour de Hoe nous? vaak zijn wij bedrogen geweest Combien de fois on a été déçus, bien aimés, Hoe vaak zijn par we nos propres teleurgesteld collaborateurs? door de mensen waarmee wij samenwerken? Combien de fois on a été trahis? Hoe vaak zijn wij On t'a dit bedrogen? l'église malade, il m'a cassé au monde, il a biki. Les gens comment on finit à yo. In de kerk en Bien nu aimé, il faut schat hij avoir un eruit. cœur. Je moet een hart hebben. Quand on est visionnaire, il faut avoir un cœur. Wanneer je visie draagt, moet je een hart Puisque hebben. sache que des trahisons Weet viendront. dat de Des bedrog zal combats komen. viendront. Strijd zal Des fois komen. même par ta propre famille. Zelfs door je eigen familie. Ça arrivera, bien aimé, mais Het zal n'abandonne komen. pas. Maar Je je suis en uit train achter. je suis en train d'exhorter quelqu'un, Ik d'encourager wil quelqu'un iemand bemoedigen qui est en train de traverser des périodes noires. die moeilijke momenten aan het doormaken Garde is. soigneusement la vision. Blijf gehecht aan Dieu de ne visie. permettra pas qu'on puisse te De tuer. Heer zal niet toelaten dat ze Même jou si gaan ton vervolgen. vendit, Ook hebben ze jou Dieu verkocht. t'amènera en Égypte. God zal je meenemen naar Arrivé en Égypte, bien en in aimé, Egypte aangekomen. il s'est aligné En zijn ze tot à la de visie vision de gekomen. Pharaon. Tot de visie Vous van savez que Farao. Pharaon avait eu un songe Farao had een droom. ou des songes. Of twee. Alors, il a interprété les songes. Hij heeft het vertaald. Après avoir interprété, Na de vertaling, il dit à Pharaon,
Maintenant, cherche un homme que tu vas placer. Zoek nou een persoon die je gaat Pharaon dit, cet homme, c'est toi. En die persoon ben jij. Alléluia. Il est devenu premier ministre. En hij werd dans un pays étranger. Hij werd minister. Mais jusque-là, malgré qu'il était devenu premier ministre. Ondanks dat hij dat werd. Mais jusque-là, tot aan nu toe. Sa vision n'était pas réalisée. Zijn visie was nog Sa vision n'était pas réalisée. Puisque la vision était que ses parents avec ses frères vont s'agenouiller devant lui. Want de visie was dat zijn broers. Il était dans la grandeur, mais rien. Pas d'accomplissement de la vision. En hij was in grootheid. Mais un jour, in voltooiing van un jour, j'ai dit à quelqu'un, notre Dieu c'est un Dieu de un jour. C'est pour ça qu'il dit un jour c'est comme 1000 ans. Un jour arrivera. Que l'ennemi ne veut nous pas. Un jour arrivera dans ta vie. Mais un jour là, ta vision va se réaliser. Et quand ça se réalisera, ça sera comme un rêve. Ça sera comme un rêve. Puisque ton Dieu est le maître des temps et des circonstances. Dieu est le Dieu suprême. Oh, Dieu est le maître des temps et des circonstances. Il a créé une famille en Israël afin que les frères de Joseph puissent aller en Égypte. Puissent aller en Égypte. Et Jacob va inviter toute la famille. Toute la famille va arriver. Là, Joseph travaillait dans la vision de Pharaon. C'est la vision de Pharaon qu'il a élevée. C'est la vision de Pharaon qu'il a élevée. Laisse-moi te dire, Dieu peut t'élever n'importe où. Pharaon était un païen. Il était un magicien. Dieu peut placer n'importe qui auprès de toi pour t'élever. Ne sois pas dans l'excès des ailes. Pasteur y a lobby. Là, ça reste la logique. On a dit, ma frère Mazao. Ma frère, on peut ma costume, le rôle, ma blouse, il y a ma infirmière. Voilà, ma onde. C'est Razune Libanda. Monté à frère, on a bon la montée. Alléluia. Bon, ma parole soit au petit moment. Als we de heidenen laten, hoe kunnen ze het woord kennen? Alléluia. Frère Alingi, sœur, Marocaine, Abadi, sœur, Mathia Lobby, déjà, l'homme est Kamozana. Dis-toi, il peut mailler pour la Gambo. Il y a les lots de comment facile. Il y a carte postale. Carte postale, mon gars, on dessine mon thème. On dit les Conga, tchou, on dessine ma kilésota. Parce que tu veux bien. Il y a les lots comme un pépélé. Il y a les lots. SMS karatjo. Meteen een bericht. Na SMS is op bang. Zelfs SMS. Op een keer zo'n SMS, c'est pas zo'n SMS. Als het niet lukt, is het niet einde van de wereld. Non, ma frère, la Bible. Ah, verset les Libinotro. Moi, on a à Paris. Er was een dochter van mij getrouwd in Parijs. Et où mérite 3 mois niet lang daarna. En dan ging ze scheiden. En we wouden daar naartoe gaan. Wat is aan vader, nee, het is genoeg geweest. Hé! Hey, papa! Vader! Kaka! Ik ben aan het mediteren. Ik ben aan het mediteren. Als hij hem gaat aanraken. Als hij slaapt. Soms bepaalde dingen komen in de nacht. Als ik wakker word. Hij wil raken. Papa, 3 mois et l'autre côté. Eh frère, il y a un temps pour tout. Er is tijd voor alles. Alléluia. Amen. Il y a un temps pour tout. Tijd voor alles. Joseph, les jours-là, die dag, ses frères, zijn broers, sont venus, ils ont ramené leur père. Zijn gekomen met hun vader. Petit frère Benjamin. En met Benjamin, de jongste broer. Il a organisé un festin. En hebben ze een feest georganiseerd. Quelle raison il avait organisé le festin? Weet je waarom? C'était pour célébrer. Om te vieren dat nu
la vision s'accomplit. Dat de visie was Il gebracht. avait organisé le festin. Daarom hadden ze een feest Pour affecter vision kokisama. de visie gaan. Vision kokisama. Wanneer de visie. Het is een grote feest. Wacht met de journée de louange à minene kozala. Réalisation à vision. Laat alleen de realisatie zien van de visie. Ze komen binnen en geven de openbaring. Ik ben Jozef. Ah, stop daar eens mee. Nee, ik ben Jozef. En ik zag de besnijding. Jozef hij zei niks meer. Toen ze dat zagen, ze knielden. Jozef Joseph a soutenu la vision de Pharaon. C'est alors qu'un jour, sa propre vision s'est accomplie dans la vision de Pharaon. Soutiens Pasteur Thierry. Un jour, la vision que Dieu t'avait donnée se réalisera. Ne force pas les choses. Papa. Kijk eens naar de broeders. Car la prophétie à Pamba. Alleen maar profetie. Pas de prophétie à vision. Wie zijn de profetie? Car la prophétie, frère, God zegt dat je dienaar wordt. Vendredi, tout le monde a reçu. En vrijdagen zie je. Vendredi, banda église na ena. En vrijdag heeft hij een kerk. Is hij een kerk begonnen. En heeft hij mensen die daar samenkomen. Hij is hier in de gemeente. Maar hij heeft ook zijn eigen ding. Hij is met God, maar hij heeft zijn eigen ding. Alléluia. Bien aimé, on parlait de la vision et de la réalité. We hebben over de visie en de realiteit. Donc Rachel était la vision de Jacob et Léa était la réalité. Rachel was de visie en Lea was de realiteit. Puisque la vision c'est comme un rêve. Een visie is als een droom. La vision c'est comme un rêve. Het is als een droom. Un jour ça se réalisera. Op een dag zal het. Donc Jacob rêvait toujours un jour je vais avoir cette femme. En Jacob zei op een dag zal ik haar krijgen. Alléluia. Mais dans le but que nous sommes sexe tape pose au calculaire où il y a un jour et on a ma bébé. Ik zeg niet om domme dingen te doen omdat je denkt dat het op een dag komt. Mais quelque chose se passe. Maar gebeurt. La réalité nous aide à travailler davantage pour avoir la vision. De realiteit helpt ons om harder te werken. Comme Joseph a travaillé davantage. Omdat Jozef harder had gewerkt. Dans la prison, il s'est mis au travail. In de gevangenis ging hij nog harder werken. Il s'est mis à interpréter les songes. Begint hij dromen te vertalen. Als Jozef verkocht was, hij wist niet te vertalen. En hij ging het bij andere mensen om te vertalen. Amen. Maar toen hij in de gevangenis was, door het bidden, door God te zoeken, en God gaf een vertaling ervan. Daarom vanuit die gevangenis begon hij te vertalen. Wanneer je realiteit meemaakt, blijf daar niet alleen maar huilen. Ga harder werken. De tijd van de realiteit houdt God ons bezig. Geeft ons nog eens meer gehad. Hij maakt ons sterker. En daarom zien we in de gevangenis door hard te werken. En daarom werd hij voorgesteld aan de Farao. Werk, ga vast. Doe gebeden. En God zal het eruit halen wat hij in jou heeft gezet. De tijd van ga niet heel tijd huilen. In tegenstelling met maar bevestig je hoop aan bevestig je hoop aan. Als je kijkt die 31.
En Lea was de realiteit en zij kregen kinderen. Ze konden baren. En zij kon kinderen baren. Waarom kon zij kinderen baren? Want Lea was niet geliefd. Ze was niet geliefd. Parce que Léa était la réalité. Want zij was de realiteit. Il n'était pas aimé. Ze was niet geliefd. Bien aimé, la réalité à vivre. Wie houdt nou van de realiteit? En God zegt je kan kinderen krijgen. Is de realiteit wat je meemaakt. Zou je er blij mee zijn? God zegt dat je iemand moet worden. Je hebt misschien ook een auto. Ben je blij met de realiteit? God zei, van alle ziekten ga je genezen worden. Maar je gaat door een bepaalde ziekte. Dat de realiteit is van je leven. Moet je daar blij mee zijn. We hebben dingen meegemaakt. Moeder Matondo weet dat. We hadden een hele grote gemeente. Als in Parijs de kerk konden ze nummer 1 staan. Alléluia. Amen. De predikingen die ik hier geef zijn de dingen dat ik meegemaakt rondom mij heen. Bedrog. Rebellen. Heeft mensen van de kerk gehad. Maar ik wist, dat is maar een wens. Maar wat God tegen mij zei, zelfs toen de corona kwam, ik zei, God, jullie. En zelfs moeder Liliane, u zei dit en dat. Het is nog niet gebeurd. Je bent een God die niet liefd. Ik geloof het niet. Corona was weg. Ik wist. Que la gloire de la seconde maison wordt groter dan de eerste. Zij die dachten die mij ten einde ze gaan mee en ze gaan knielen. Deze periode, om plaats van een periode om nog eens harder te werken, om nog harder te werken, om nog meer openbaar te geloof van de wanneer die komt, ze willen en daarom zeg ik, je maakt het een moeilijke realiteit. Werk nog eens harder. Werk nog eens harder. Jacob wil het harder. Hij heeft zich niet staan klagen in mijn schoonmoeder heeft dit gedaan. Mijn schoonvader. Je hebt dingen naar ze hebben zoveel en zeggen ce n'est pas la fin du monde. Het is niet de einde van de wereld. Het is de realiteit dat je meemaakt. Die God die jou op bepaalde de dingen dat je op jou laat zien. Niemand kan het tegenhouden. Tussen de realiteit werk nog eens harder. Mijn broeder, mijn zuster was en daar had ze verloving gedaan. Je was blij en je zag een huwelijk al voor. Het is niet het einde van de wereld. Vandaag lachen mensen je uit. Het is een bepaalde realiteit dat je aan de meemaken bent. Maar ik zeg tegen je, dat geloof van het tweede huis zal groter zijn dan de eerste. Ruth had gehuild toen de kind van Naomi was gestorven. Maar ze wist niet dat Boaz zou komen. Ze wist niet dat Boaz zou komen. Help niet te veel. La realiteit. De realiteit moet je drijven om nog eens harder te werken. Om nog harder te werken. Om nog harder te werken. En daarom, ze zeggen dit. Dieu a rendu Léa féconde. God heeft Lea vruchtbaar. Want zij was niet geliefd. Ze was niet geliefd. Maar ze was vruchtbaar. Wat wil dat zeggen? Dat de realiteit is la réalité est féconde. De realiteit is vruchtbaar. Beaucoup de choses que tu vas obtenir dans ta vie. Vele dingen dat je zult krijgen in je leven. Dans la réalité. Ga je krijgen in de realiteit. God zei dat je God hier om zelfs gebed te leggen. Ze zetten jou bij je gebed. God weet wat hij aan het doen is. Hij weet wat hij aan verricht. Wanneer hij jou zet in de voorbeeld. Misschien denk je dat het slecht is. Maar hij zet je daar. Vele situaties
En daarom maakt hij onze realiteiten vruchtbaar. Ik zal tegen u zeggen, een grote rijkdom dat ik heb gekregen was gebedsleven. Is gebedsleven. Gebedsleven. Tot de dag van vandaag. Als ik hier gebed heb, ga je vragen om te stoppen. Ik ben echt strijdig in gebed. Ik heb dat geleerd tussen de realiteit. In de moeilijke momenten heb ik dat geleerd. Ik heb bij de afspraak. Ik heb als afspraak gewerkt. Maar God had me de visie gegeven. Vanaf de eerste dag dat ik ben om daar te komen, ben ik al voorbij al die dingen geweest. Was de realiteit. In de realiteit. God maakt dingen vruchtbaar. En je gaat zien in de realiteit. God gaat je bezighouden. Hij geeft jou een gave van vertaling van dromen. En God houdt je bezig. En je gaat prediken met de realiteit. Het is de realiteit. En de realiteit. God zet ons in die periodes. Niet om ons neer te halen, maar zet ons in deze tijden om ons nog eens vol te maken. De moeite zorgt ervoor dat iemand God zoekt. Zorgt ervoor dat mensen God opzoeken. Maar Rachel die een visie was. Rachel die een visie was. Alléluia. Qu'est-ce que vous comprenez par là? Wat begrijpen we hier? La vision est stérile. De visie is onvruchtbaar. Het krijgt het ziet il y a encore la stérilité. Er is nog onvruchtbaar. Commence d'abord à aimer la réalité. Begin eerst te houden van de realiteit. Begin te houden van de realiteit. Là, Jacob, en daarom Jacob a eu des enfants avec Léa. Heeft kinderen gekregen met Lea. 6 enfants avec Léa. 6 kinderen gekregen met Lea. Bien aimé. Geliefde. 6 enfants avec Léa. 6 kinderen met Lea. Vous comprenez bien aimé qu'il faut aimer la réalité. Je moet houden van de realiteit. Il faut aimer la réalité. Je moet houden van de realiteit. Si tu n'aimes pas la réalité, als je niet houdt van de realiteit, het is gevaarlijk. En de spirituele la réalité peut être l'intercession. De realiteit kan zijn de voorbeden, veiligheid. En misschien zegt God, je bent grote pastoor, maar je bent ineens beveiliger van de woord. Zo werkt God. God kan je brengen in muziek. Je kan misschien leider worden van de dus de realiteit. Il faut toujours apprendre. Moet je altijd leren. Pour devenir grand. Om groot te worden. Comment est-ce qu'on peut apprendre? Hoe kunnen wij gaan leren? En restant au pied du leader. Om dicht bij de leider te blijven. Al mijn periode van realiteit. Wat ik niet begreep. Overal waar ik was geweest, word ik altijd heel... Het was ik deed er niet eens moeite. En dan was het bij de bediening. Alléluia. Amen. Sommige dingen dat dan word ik geïnspireerd door de realiteit wat ik meegemaakt heb. Philippe. Le diacre Philippe. Le diacre Philippe de la Bible. Van de Bijbel. Il a commencé diacre. Hij begon als een diaken. Het was een realiteit. Il a terminé sa vie comme évangéliste. Maar hij eindigde zijn leven als evangelist. Hij eindigde als evangelist. Donc aime la réalité. Hou van de realiteit. Reste au pied du leader. Blijf bij de leider. Donne tout à la réalité. Geef alles aan de realiteit. Donne tout à la réalité. Geef alles aan de realiteit. On voit Jacob. We zien Jacob. Il n'a jamais aimé Léa. Hij hield nooit van Lea. Mais il a tout donné. Hij heeft alles gegeven. Il a tout donné à Léa. Hij heeft alles gegeven aan Lea. Il a donné sa sémence à Léa. Hij heeft zijn zaad gegeven aan Lea. Même si on dit qu'il n'a pas aimé. Misschien mais sa poitrine était sur la poitrine de Léa. Zijn borst. Il a tout donné, bien aimé. Hij heeft alles gegeven. Donne-toi à la réalité. Geef je aan de realiteit. On a l'église à Oua. Je bent hier in de gemeente. Aussi la vision. Ook al wacht je op je visie. Dat God jou had gegeven. Maar alles wat je nu hebt. Geef het in Emmanuel. Geef het aan de leider. Jacob n'a rien caché. Jacob heeft il a tout donné à Léa. Heeft alles gegeven aan Lea. Il a tout donné à Léa. Alles gegeven aan Lea. Ce qui est plus cher, c'est la sémence.